Het fietspaad tussen burgemeester maar op Moandeitemoarn om zo'n uren. Een tjuster god, dat alleen nog maar zo nou en dan verlicht wordt door de lampen van de fietsers die er gebruik van maken. En dat is... Best vervelend, want toen wist net waar het dik is en ook is zij in de slitten vallen. Het is zo verschrikkelijk donker. Die ben niet maar die je dan is kwaliteit en een grote zwarte gat. Het is gewoon onverantwoord. We zien de sociale veiligheid, de gewone veiligheid. En het is net alleen de ben scholen, maar ook net voetbalvelden. Naar uw idee kan dit zo net. Het is druk op het fietspaad. Alle dagen komen je honderden fietsers zo heen. Echt gevaarlijk wordt het als er toevallig een auto op het fietspaad te landen komt. Het is eng, want we hadden soms wel tot er auto's bij hier op het fietspad binnen. En dan wist net tot ze nou rijden of tot ze nou gewoon stilstaan. Het gaat maar om een paar kilometer. Verderop bij de gemeentegrens met Smellingenland staan wel lanternen pjellen. En dat met hier extra vind dorpsbelang. Wij willen de donkere dragen. Als wij dezelfde verlichting hebben als in wat Smellingenland had, ben wij tevreden. Dan is het donkere draag, de ben ik in het zien, die groene lichten die met een broek in verband met de natuur. Dan kun je het hele fietspaadel zien en dat is genoeg. Het hoeft net fel, het hoeft net helemaal als een kriesbeam te worden. Het mag zo wel. Dat er wel lanternenpjellen staan over de gemeentegrens komt door afspraken die de provincie met Smellingenland maken had. De provincie wil de situatie in Kwartnek bepraten met de gemeente Tietjerkstra deal.